allereerst wil ik je bedanken voor het feit dat ik voor de camera even mijn wutje dwam mij. Want juist die Jonne ziet ik toen ik heel net thuis kwam op Twitter. En toen zeg ik dat een van je journalisten twitterde dat er tientallen ontslagen bij Heerenveen waren. Nou, dat is net waar. Dus dat wil ik heel graag even een taluchtje. Maar inderdaad, het is een zwiere economische tijd. We maken dat elke dag mee. Juster hebben we vernomen dat ik op het bouwbedrijf het heel zwier had. Nou, zo kunnen we terug in elke dag in de kranten. Dat zit elke dag, is het op het nijs. Het rekt het Omroep Friesland zelf weg. Jim zit er zelf weg in een reorganisatie en in een sanering. En ja, hoe je het ook wendt of keert, daar kun je Heerenveen net omheen. Ja, er moet dus maatregels genomen worden. Wat houden die maatregels concreet in? Nou, even de feitelijke situatie. In 2009 hadden wij 29,4 miljoen euro omzet ongeveer. En jaar hebben wij ongeveer 24,5 miljoen euro omzet. Daar zit een gat in van 4 miljoen euro. Nou, dat moet je opvangen. En dat kun je net in één keer doen. Want je kosten die lezen van een groot gedeelte vast. Wij hebben minder inkomsten omdat wij minder media yield krijgen. Omdat er minder sponsorinkomsten binnen. Dat is ongeveer ten opzichte van dat moment een miljoen euro. En dat had alles te krijgen met het feit dat mensen keuzes maken moeten. Dus die 4 miljoen euro die wij op dit moment minder aan omzet hebben, die moeten wij opvangen in onze kosten. En hoe ziet dat er dan uit? Als je zorgt naar 2010, jongen wij ongeveer 20 miljoen euro uit onze salarissen. Dat zijn spielersalarissen en dat ben ik de salarissen van de ondersteuning. En de Aron-heren hebben wij proberen om zoveel mogelijk van de contracten die Aron of werd we heronderhandelen kon, om die contracten tegen legere waardes in te kepen. En ik door de selectie in te krimpen van 32 mensen naar ongeveer 24 mensen. Dus heel concreet hebben wij op zeg maar het voetbalbedrijf, het Aron hier, heel veel bezuinigingen kennen. Dat is dus echt goed slagen. Alleen op het moment dat je verwacht je, en dat verwacht je wij, want op dit moment staan we er net heel erg beroerd voor. Maar omdat wij verwachten dat de economische situatie, zoals er nou is, nog wel even trot wordt. Ja, willen wij nou ons eigen net sluiten daarvoor en willen wij kleren wijzen voor de toekomst. Dus zullen wij aan de kostenkant, en dat betreft alle kosten, maar ook personeel, willen wij weer waarom naar het niveau wat post bij een omzet van om en nabij de 24 miljoen euro. Hoeveel baan gaat het nou uiteindelijk om? Ja, dat is heel moeilijk te zeggen. Als je zorgt naar de aantallen FTE's in 2009 en je zorgt naar wat we naar willen, dan willen wij ongeveer inkrimpen met ongeveer 20 FTE's. En een bedrijf had altijd meest een tijdelijk ontwerp. Op het moment dat je pieken hebt in de bedrijfsvoering, dan heb je een tijdelijke kracht. Tenminste, als je verwacht je dat het net structureel is. En ja, dat betekent dat wij ongeveer de helft daarvan in tijdelijke contracten net weer verlengen. En een oorgedeelte zit ook nog een stukje pensionering in. Er ben ik een paar mensen die hadden pensioengerechtigde leeftijd. En daar hebben wij ook van besloten dat we dat nou ook respecteren. En ja, dan bloot er deze ronde ongeveer zo'n meesken 6 meesken waar wij gedwongen afscheid van nemen moeten. En wat voor functies gaat het dan om? Het verhaal die je onder oren al, dus de zal bezuinigen worden moeten op Heerenveen TV, om een voorbeeld te nemen. Kun je om meer voorbeelden nemen? Ja, Heerenveen TV is een voorbeeld. Maar wij doen dat door het hele bedrijf. Overal weer een stukje ondersteuning plak vindt. Haast het over commerciële zaken, maar dat haast het ook over de kidsclub, over communicatie. Wij gaan naar elke afdeling zien. En zien hoe kunnen we onze activiteiten wat minderen en dus ook wat minder mensen inzetten. Nou ben je de meesten toch wel benijd naar Heerenveen TV. Want er is een soort van regeling, mooi Eredivisie Live, dat er vanuit de club het in het oren te zien is in beeld, zal ik maar zeggen. Hoe komt dat er nou aan nu te zien? Nou, het is zo dat de clubs, de Eredivisieclubs, die gaan een overeenkomst met Eredivisie Live om een x-aantal programma's aan te leveren. Nou, en Heerenveen is daar één van. In het verliezen is er bij Heerenveen de keuze maken
om daar een eigen tv-afdeling van te maken. Ik denk dat ongeveer 90% van de clubs die besteden dat uit. En die huren dus een cameraploeg in en die huren een redacteur in en een journalist in. En die maakt je items die dan leveren worden aan Eredivisie Live. Daar kregen we echt van betellen. Een bescheiden bedrag. Maar nogmaals, Heerenveen had ervoor gekozen destijds om een eigen afdeling Heerenveen TV te maken. Daar werk je op dit moment 4 mensen. Maar wij hadden er echt een volledige studio, montageruimtes, neem het maar op. Daar kregen we zelfs complimenten over. Meesten van Omroep Friesland had je wel eens in onze tv-studio zien. En die zijn bliksem. Dat is nogal wat professioneler dan dat wij hebben. Dat is, aan de ene kant is dat hartstikke mooi. En wij zijn er tieren trots op dat wij die faciliteiten hebben. En dat we zulke hoogwaardige programma's maken kunnen. Maar ja, daar gaat het minder. En maar wij een studio vervangen, maar wij monitoren vervangen, maar wij camera's vervangen. En dan is het dus net alleen nog meer die 4 mensen die hier rondwerk binnen. Maar dan binnen het is het nogal wat activa, wat materiaal wat wij betalen hadden. Nou, en in die combinatie, vinden wij het onverantwoord om nog zulke grote bedragen uit te gaan aan een eigen tv-afdeling. Wil je dat uitbesteden kunnen? Nou ja, en die keuze gaan wij dus maken. Ja, als ik jou daar zo weer, en wij weten het natuurlijk ook uit eigen ervaring, een televisiemaatje is duur. Is dit voor je een flinke winst als het dus gaat om die bezuiniging, om toch wat meer yield binnen te houden? Ja, als je sjoggen naar je totaal om maatregelen wat wij nou nemen, dan is het onze planning om volgend jaar, maar dan ga ik het net alleen nog op personeel, over alles. Dan willen wij in onze bedrijfslasten ongeveer nog 1,2, 1,3 miljoen euro bezuinigen.